Oké guys, ik is terug. Ik heb me zo gevraagd op Instagram of ik een respons wil doen. Allemaal wat mij vragen wordt het van die wat ze gemaakt het is een man voor de dag. En ik nog eens een redelijke antwoord dat ik moet zeggen. Ik weet. Zo ja, ik ga net een two-part series maken van die video gaan te lang is. Zo ja. Hier wat tenminste mijn eerste recept is. Iemand heeft mij gezegd, glad niet worry om te wassen. Zo ivers heeft ze iemand gezien wat die wassen. Of wat hij van wassen. Moet zeggen, ik kom elke dag of ivers. Zo ja, allemaal is hetzelfde niet. Allemaal is niet hetzelfde niet. Voor de dag, als hij niet krijgt, gefollowed hij. Dat is het bij voor allemaal. Zo het zij wel voor mij zeggen. Het is een verrieter woord. Ja, zien. Nou, die hele voor school eigenlijk niet. Maar kijk wat zijn respons is geheel. En ik zie niet maar die ene. Mensen die ene, dat is die één. Je moet zien. Zij zeggen. Get with like maybe 10 or 15 girls and then put my 15 inch slang into good use and so other dudes how it's actually done. Okay, so meeste wanneer ook is wat ze al gaat, dat kan niet zo maken. Dat is nog wat ze zeggen, daar is je manier rond omdat die in de regie. De regie, daar is. Dan geven ze slechte naam beter. Dat is zo. De laatste vraag, en ik ga net een paar, dat is bij de one. De laatste hier van nou is. Ik zal eerst het toilet toe gaan. Om te kijken waar die dang hangt. Oeh, het hangt normaal, is normaal. Maar anyway. En dan zal ik vooral mensen mooi treden. Met respect. En waarderen. Dat het zij. Agemoeg. Ja, maar met alle hoest. Hoe komen ze bij